Nou, de man. Opbrengst staat de bakkerij wil voor Stichting Stop Hersentumoren €1000. Appeltaarten, kwarktaarten, cakes en zelfs oliekoeken. De cliënten van Darbesteging Wil in het gemeentehuis van Dantemadeel hebben van alles bakt om geld in te zamelen. Dat dienen ze voor Ellie Leistra. Bij Ellie binnen goedaardige hersentumoren vastgesteld. Zij is bot onder de indruk van al het werk dat er verzet is. Nou, dit is natuurlijk wel heel bijzonder, want het is natuurlijk een doelgroep waar ik vroeger mee werkte. En dat deze doelgroep dan specifiek van mij om taarten bakken was, ja, dat is natuurlijk wel grandioos. En dan, dat ze mij dan ook nog als goede doel kozen had, dat is natuurlijk super. Ellie haar dochter Vrouwtje werkt het ook bij de Darbesteging. Doet er in coronatijd net een soort beleving wie op het werk, betochten zij de bakactie. Daar waard de stichting Stop Hersentumoren onverboen. Leistra had er al €10.000 voor inzamelen. Het doel leidt Ellie naai om het het. Dit doel is voor mij heel erg belangrijk, want elke jaar krijgen 2500 mensen de diagnose hersentumor. En dat is natuurlijk maar een hele lieve groep. En doordat het een lieve groep is, wordt er weinig geld voor inzamelen. Begeleerder Klaas Sandstra is stier grutsk op zijn cliënten. Doet Ellie maar het idee kwam wie elke niet voort enthousiast. Uitstekend idee, leuk. Dat gaan we doen. Toen had ze op social media reclame maken, via mond-op-mond reclame en de ambtenaren hier in de gemeente hoe ze via binnen bestelling binnenkwamen. Elke cliënt die had zijn eigen aandeel in het bakken. Dus het weer teamwork. De ambtenaren binnen weer op het gemeentehuis on het werk. En dat betekent dat de cliënten van Wil ek weer onder bak matten. Maar dus samen weer een inzamelactie opzet willen kunnen. Als we weer wat doen, dan doen we voor Stop Hersentumoren, dan geven we gewoon wat doen. Ja. Door de cheque die ik kreeg van de burgemeester, ging ik over de 40.000 heen. En dat vind ik wel heel bijzonder. En ik hoop je eigenlijk van mijn soort tumor, ik had een meningenoom, dat ik daar ooit €100.000 voor inzamelen kan. Tot de volgende keer, Klaas. Hartstikke bedankt. Sorry. Doei.